Boa noite para todos que estão seguindo por de Holanda. Bom semana e bom tarde para estão seguindo por de Corsol. Bom semana para você também. Agora já luna está início de semana novo, dia novo, coisa novo. E nós visa outro bom semana, semana bendicionada, carregar com coisa bom, carregar com coisa tremendo. Você aqui como que lá que ave, kuta já luna, kuta dia novo, para nós tur, para quieto e reflexionar. Riba, coisa não que nós está hasi de vida. Decisão não que nós está toma, step não que nós está dar. Laga com cada de coisa não é motivação traz de para sair fora de coração puro. Para sombra assim, vou por lograr e alcançar meta não valioso e duradouro de vida. E sim, me quedo na ave como palavra de encorajamento no início de semana novo aqui. Vamos iniciar caminho. Temos um programa de Turja Luna, de parte do líder. E que encorajamos para por like e share o programa. Ya, assim, mas tanto gente tá escuta, mas tanto gente tá mira, e mas tanto gente tá ser informar. Like e share para mim, e lá mas tanto gente bem escuta. So, agora me tem um programa bastante interessante. Houve gente tá papia de gente timbia, então não conhece gente. Houve gente tá bisa, houve coisa timbia, pero não sabe quem é gente tá. Então, agora me vai para aqui com gente bastante conhecido, que vive mais de 35 anos na Corsol, lá nós bisa estabelecer totalmente criar seu negócio na cultura cena na Corsol, pero houve gente para pedir, sentir lá nós bisa conhecimento de gente e de relação com gente, e esse aí tá Hansler, proprietário, papagaio group, que está consistente em bit casino, em totalidade, aí na Yantil. Dus, não perde, só para a porta queda pendiente, são vezes que também arriba e like e share para bastante gente também por WAC e escuta aí diretamente quem está Hans Slir. Vai na session, nós sabemos que sim, me também da Mirelle, então me purba de restabelecer a conexão mais minha que possível. Me também da Mirelle, não? É verdade, me pega, me não sabe de pero me purba de fazer mais minha que possível, sim. Vai na session, me que também para mandar condolências na todos que para na família para a situação de COVID e todos questão de que menos sofrer o que está passando de COVID na Corsol, pero lá nos queda unir, lá nos queda manter fé e lá nos queda também com cabeça serena. So tá o que está passando também, tá leuk de para a família, pero também tá leuk tampouco a maneira como nós está reaccionar e fazer certo coisa, não? Dus lá nós está tranquilo, como vai bem, me por confiar doctor, como vai bem, me por confiar hospital, me por confiar agência funerária, shonan bang keep calm, me nota visa com new hene su situação com ele mister tá, ni si new hene su experiência tá tal e tal a flaga, pero a maneira que nós está proceder e atender a coisa me está tique tranquilo para não criar pânico. Tem comunidade acaba com tá, como vai bem, tem tique tristeza com o lockdown, com tudo que está passando. Para lá me começar, em primeiro lugar, de Yamadanki e também invitar para a propaganda de nosso sponsor, a coleta para as pessoas começar. Mesora. Agua y corriente es esencial para nuestra vida diaria. Y pensé en Aqualectra, ta honrar de por servir y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos Tanki para cumplir carga siempre con nosotros.
Y que otra manera para mostrarnos gratitud ofreciendo una compensación. A mitad corso, mitad banderibe, mitad bandapau. A mitad corso, coração que me meio de mundo. Se a botar corso, não tem importância, botar ela flow. A botar corso, botar me em lugar especial. O perseguir registrar y aplicar tranquil via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800-0135. Muito nos te contribui na mio corso. Danke, umbiamo mais na Aqualectra, que está sustentando-nos. A gente promete que está sustentando-nos aqui riba a plataforma de entrevista com. Mas agora me quer chamar bom menina nos invitado, senhor Hans Lier. Welkom in ons midden. Wil je in papiaments of in Nederlands? Nederlands is nog steeds het makkelijkst voor mij, Natalie. Je verstaat me wel uiteraard in papiamento, Ja, of niet? ik ben sowieso heel slecht in talen. Oké. Makkelijkst is voor mij nog steeds Nederlands, helaas. Ja. Oké, Hans, welkom in ons midden. Vorige week had je door een bepaalde situatie niet kunnen zijn bij mijn collega. Maar vandaag, 2 weken geleden. Maar vandaag ben je bij ons. En we zijn blij dat je bij ons bent. Welkom. Wie is Hans Lier? Ja, nog even mijn excuses voor verleden keer. Er was verleden keer een noodoverleg met MEO en het crisisteam over de situatie op Curaçao in verband met COVID. Dus eigenlijk wekelijks een overleg met de sector. Dus alle stakeholders in de hotelindustrie, MEO en het crisisteam. En vandaar dat ik dus helaas niet aanwezig kon zijn in jullie gewaardeerde programma. Maar bedankt dat het alsnog kan. Ja. Maar vertel ons, wie is Hans Lier? Hoe lang ben je op Curaçao? En ja, wat kunnen we van jou weten allemaal? Kijk eens aan. Nou, op zich ben ik niet zo interessant hoor. Ik ben... mijn naam is Hans Lier. Ik ben op dit moment chairman of the board van Chata. En voorzitter van de advisory board van de CTB. Daarnaast ben ik eigenaar en CEO van Papagayo. Een hotel, hotelgroep eigenlijk die ik zelf opgebouwd heb. Oorspronkelijk was er niks, dus ik heb dat zelf gebouwd. Mijn historie ligt in... ik ben geboren in Nederland, in een achterstandswijk van Rotterdam. Opgevoed door mijn oma, omdat mijn moeder hard moest werken. Die was gescheiden, had 3 kindertjes. En in die tijd was dat best lastig. Dus ik ben opgevoed door mijn oma. Eigenlijk een vergelijkbare situatie dat veel mensen ook op Curaçao meemaken. Alleen mijn wiegje stond dan in Nederland. Maar bij niks kort gekomen, althans, we waren arm, maar dat gevoel had ik niet. Ik had een lieve oma en een hele lieve moeder. Dus uiteindelijk ben ik, kort nadat ik begonnen was met mijn werkzame leven, in Curaçao beland. Hier wat dingen gaan doen. Uiteindelijk eerst Beau Rivage, appartementen complex naast Avila. Toen gevraagd door APC, pensioenfonds, om wat te gaan doen op Jan Tiel. Er was toen nog niks, dus daar ben ik begonnen met huisjes bouwen voor toeristen. En dat heb ik uitgebouwd door de jaren heen. En daarna ben ik begonnen met de Plaza, Papagayo Plaza, waar onder andere de beachclub in zit, Papagayo Beach Club en Diamond Beach Casino. En kort daarna ben ik ook begonnen met het hotel, Papagayo Hotel. Hotel met 155 kamers. Dat is een beetje wat ik doe. En voor de rest probeer ik mijn steentje bij te dragen aan Curaçao door in boards als de Chata en CTB mijn diensten aan te bieden, mijn adviezen. Ja, allereerst wil ik eigenlijk even stil blijven staan van hoe ben je op Curaçao terechtgekomen? Dat is best wel een lang verhaal. Mijn achtergrond is financieel. Ik ben afgestudeerd als registeraccountant. En was toen adviseur van een hotelgroep. Die wilde hier een hotel beginnen. Waar nu Beau Rivage staat, dat appartementencomplex. Maar die hotelgroep, daar kregen de aandeelhouders ruzie van. En uiteindelijk werd dat niks.
En toen bleef ik eigenlijk zitten met een project wat niet af was. En ik heb toen met de curator die erbij betrokken was geholpen om dat toch tot een goed succes te brengen. En ja, vanaf dat moment werd ik eigenlijk een soort van verliefd op Curaçao. De mensen spraken me erg aan. Ik voelde me erg betrokken bij de mensen. De vriendelijkheid van de mensen. Het hele karakter van de mensen. En het eiland zelf. Dus ik voelde me hier erg thuis. En heb toen mijn leven verder hier ontwikkeld. Dus als ik goed begrijp, de Bolivar was jouw eerste, laten we zeggen, toeristische opdracht en project geworden op Curaçao? Bolivar's. Dat zijn 40 appartementen die daar toen zijn gebouwd. Dat zou ik eigenlijk voor een opdrachtgever doen. Ik was gewoon adviseur, financieel adviseur. Alleen omdat dat eigenlijk allemaal in het honderd liep, heb ik dat uiteindelijk toen zelf opgepakt. En heb dat zelf ontwikkeld. Ja. Ja. En later ben je gevraagd door APC om iets bij Jan Thiel te starten. Ik ben gewoon heel erg nieuwsgierig daar naartoe. Want vaak hoor je van de Nederlanders komen naar Curaçao, pikken ons, alles van ons af en zo. Maar nu hoor ik dat je bent gevraagd om iets te starten bij Jan Thiel. Ja, destijds APNA, de voorloper van APC, die had een plan voor Jan Thiel, want er was natuurlijk nog niks. En die keek naar ontwikkelaars waarvan zij dachten dat die succesvol een project afgerond hadden op Curaçao. En ik had toen net Bolivar's afgerond, dus ik ben toen benaderd door APC met het verzoek of ik... zij hadden daar dan een plan voor om daar een soort bungalowhotels te maken hier bij Jan Thiel. En of ik een deel daarvan wilde invullen, dus wilde ontwikkelen en wilde bouwen. En ik heb daar toen ja tegen gezegd. Dus ja, in feite ben ik gevraagd door APC. Ja. Oké. En hoe gaat dat in zijn werken? Je zegt ja, en wat gebeurt dan? Nou, dat was in 96 hebben zij mij benaderd. In 97 hebben we de contracten getekend voor erfpacht. En in 98 ben ik gaan bouwen. Eerst 50 huisjes. Die heb ik in 99 was ik daarmee klaar. En toen zijn we opengegaan, december 99. En toen heb ik later, een jaar of 3 later, nog 25 huisjes erbij gebouwd. En later verder weer uitgebouwd. En zo ben ik eigenlijk doorgaan met de ontwikkeling hier. En het uitbouwen van wat nu de Papagayo Groep is. Ja, en nu heb je gewoon zo'n, laten we zeggen, plaatsen daar. Met Van de Twiel. En je hebt ook die sushi-restaurant. Jullie budget rentkaart volgens mij zit ook daar. Er is een spa. Een hele grote ding gedoe zit daar. Heel mooi. Hoe ben je op die, laten we zeggen, idee om zoiets daar neer te zetten? Weet je, kijk, vaak is het begint klein. Ik ben ook begonnen met 50 bungalows. Op zich niet zo klein, maar toen nog helemaal niet dat winkelcentrum, et cetera. Was toen Zanzibar was net gestart. Ja. En Chococo begon ook rond die tijd en Livingstone begon en er waren een aantal andere initiatieven. En wat ik telkens terughoorde van de toeristen die hier kwamen, dat ze het erg leuk vonden op Curaçao en op Jan Thiel, maar dat er te weinig te doen was. En door goed te luisteren naar die toeristen, heb ik toen gedacht, oké, dan moeten we hier dus iets bouwen, een winkelcentrum, waar meer te doen is. Dus meer verschillende beachclubs, naast wat toen alleen Zanzibar was. Daar is dus 6 bijgekomen, daar is Papagayo Beach Club bijgekomen, er moeten wat winkeltjes komen. Mensen hadden meer vertier nodig, want ze kwamen hier 3 en soms wel 4 keer per jaar. Dus dat is op zich heel erg positief. Maar men zag het niet de doorontwikkeling. Dus toen ben ik daarmee begonnen. En zo komt van het een en het ander. En ik denk dat als je goed luistert naar elkaar en ziet wat je nodig hebt, dan kan je dat met elkaar realiseren. Dus zo is dat eigenlijk gekomen. Het is eigenlijk gegroeid. Op welke toeristen richten jullie zich alleen maar op Nederlands, Europa, Amerika? Hoe is dat in werking? Wat wij als Curaçao blijven natuurlijk toch eigenlijk wel helaas afhankelijk versterkt van de Nederlandse markt, omdat die toch het makkelijkst naar Curaçao komen. Wij zelf zouden graag willen zien dat we 1/3 van de markt, toeristische markt uit Noord-Amerika halen, 1/3 uit Europa en 1/3 uit Zuid-Amerika. Maar helaas, tot op de dag van vandaag lukt ons dat niet heel erg als Curaçao. Op de een of andere manier is het voor ons moeilijk om Amerikanen en Zuid-Amerikanen hierheen te halen als toerist. De toeristische markt van Zuid-Amerika ligt natuurlijk helemaal een beetje
op dit moment moeilijk. Ja. Met Venezuela is Ja. natuurlijk duidelijk beter geweest. Maar de Noord-Amerikaanse markt, waar we als Tjata ook ontzettend ons best voor doen, blijkt toch heel moeilijk om de Amerikanen te interesseren voor Curaçao. Mondjesmaat groeit dat wat. Maar ja, voor ons blijkt toch als Curaçao de Nederlandse markt, Europese markt, het meest makkelijk te zijn. Ja. Maar dan heb ik de vraag, hoe kan het zijn dat Aruba het wel lukt om de Amerikanen eigenlijk te overtuigen om naar Aruba te komen? En een paar kilometers verder zit Curaçao en dan lukt Curaçao niet om dezelfde Amerikanen naar Curaçao te lokken. Ja, kijk, er zijn hele theorieën over. Heel veel mensen zeggen van dat komt omdat wij als Curaçaoenaren niet servicebewust zijn en stug zijn en onvriendelijk zijn. Ik denk dat dat niet helemaal waar is. Ik denk juist dat we een heel mooi eiland hebben met een hele fijne, diverse bevolking die juist heel erg breed georiënteerd is. Alleen in Aruba zijn ze natuurlijk veel meer servicegericht, veel meer Amerikaans. Iedereen spreekt daar Engels natuurlijk dagelijks. En de grote massa van Amerikanen vindt dat toch makkelijk. Die zien dat mensen allemaal Engels spreken. En die zien daar terug de McDonald's en alle andere fastfoodshops. Dus ja, op de een of andere manier kunnen hun dat makkelijker pakken. En ik denk met name dat dat toch zo is dat Arubanen net iets meer servicegericht zijn dan wij in zijn algemeenheid zijn. Wij zijn natuurlijk als Curaçaoenaren iets zeg maar terughoudend als we nieuwe mensen ontmoeten. Hè. Wij laten niet gelijk het achterste van ons tong zien. Terwijl we Arubanen gelijk beginnen met I'm Katie, how can I serve you? Nou, dat zal je in Curaçao natuurlijk nooit horen zeggen. En dat is toch iets wat die Amerikanen aanspreekt. Ik denk dat als je echt doorkijkt, dat Curaçaose mensen veel warmer zijn, veel liever zijn. En Arubanen wat oppervlakkig zijn. Alleen ja, die Amerikanen spreekt dat toch schijnbaar meer aan. Dus ja, dat maakt het verschil, denk ik. Ik denk wel, wat wij als Curaçaoenaar nog moeten ontwikkelen is, wij moeten inzien, denk ik, dat ons eiland natuurlijk uitermate geschikt is voor toerisme. En dat we daar heel veel aan kunnen verdienen met z'n allen. Dat de werkgelegenheid kan brengen. Hè. Dus, de Tjata de hotelsector is bij far de grootste werkgever op dit moment. Dat kan ook makkelijk nog uitgebouwd worden. Maar daarvoor moeten wij ook in onze mentaliteit en onze hele houding wel wat anders tegenover dat toerisme gaan staan. Vaak wordt het nu toerisme nog gezien als iets noodzakelijk kwaads, hè, waar alleen mensen werken die service willen verrichten. Maar dat is natuurlijk niet helemaal waar. Als je kijkt wat er in een hotel voor functies zijn, er zijn allerlei financiële functies, er zijn marketingfuncties, er zijn technische functies, er zijn IT-functies. Ik zeg altijd, een hotel is een klein dorpje. Dus iedereen die wil werken in een hotel, daar is een plekje voor. Het maakt niet uit wat je achtergrond is, maakt niet uit wat je opleiding is. Het leuke juist van hotels zijn dat je eigenlijk zonder opleiding, door interne opleidingen, heel ver kan komen. Wij hebben in Papagayo eigenlijk, naast mij is er nog één iemands wiegje die in Nederland heeft gestaan. Voor de rest zijn het allemaal Curaçaoenaren en 2 mensen uit Aruba en 1 uit Gambia. Maar voor de rest allemaal mensen uit Curaçao. En heel veel mensen met eigenlijk heel weinig. Onze CFO bijvoorbeeld, die is binnengekomen als boekhouder met heel weinig opleiding. En die is nu CFO. Onze COO, die is binnengekomen, heeft een hele andere achtergrond. Heeft zichzelf ook opgewerkt. En dat is het leuke van de hotelwereld. Dat uiteindelijk heb je niet veel diploma's nodig. Het gaat om je mentaliteit en je instelling. Als je mentaliteit en je instelling juist is, dan kan je aan de top komen in hotels. En dat maakt het leuk. En wat ik ook zelf altijd leuk vind en ook altijd zeg tegen mensen. Kijk, wij als team, wij werken op een hele leuke plek. Hotels staan altijd op leuke plekken. Mensen komen er die op vakantie zijn, dus die zijn in een goede bui. Dus eigenlijk verricht je je werk in een hele leuke sfeer. Nou, dat lijkt mij veel leuker dan ergens op kantoor zitten in een afgesloten ruimte en eigenlijk maar met 1 of 2 collega's te maken hebben en voor de rest niks. Of een telefoon op moeten pakken. Bij ons kan je van alles doen. Dus ja, ik denk juist dat het hotelwezen hele leuke jobs kan brengen voor mensen. En als je ziet ook mensen die eenmaal in de hotelwereld werken, die blijven er ook heel vaak heel lang in werken. Alleen voor Curaçaoenaar is het nog even wennen. Hè. Wij hebben natuurlijk een cultuur dat we door onze ouders zijn opgegroeid met van ja,
Het is ideaal als je bij de raffinaderij werkt, want dan word je goed Ja, betaald, heb je zekerheid. Of als je ambtenaar bent, dan word je goed betaald. Of als je bij ja, een bank werkt, dan zit je in de airco. Maar ik zeg je eerlijk, voor mij zou dat niks zijn. Ik zou dat allemaal erg saai vinden op kantoor. Of zo'n technische baan bij de raffinaderij. Ik ben ook helemaal niet handig. Nou, als ik niet goed in talen ben ik ook helemaal niet handig. Dus ja, ik vind in hotels, het is echt een beetje onderschat nog. En ik denk, in Aruba ziet men dat wel, dat daar heel leuke banen zijn te krijgen. En daar zie je dat het ook beter gaat. En dat komt ook wel in Curaçao. Het ligt ook een beetje aan onszelf als branche. Als Tjata proberen we ook heel veel aansluiting te zoeken bij opleidingen. We hebben dat bijvoorbeeld het Klapapart Toerisme gedaan, samen met de overheid, om mensen duidelijk te maken dat voor iedereen er werk is in de hotelindustrie. En dat je, wat je ook doet en wat je opleiding ook is, dat je heel ver kan komen bij ons. En dat is belangrijk, denk ik. Dus daar ligt ook een taak voor onszelf om de mensen dat duidelijk te maken. Je hebt een paar keer Tjata benoemd. Ik wil eigenlijk vragen, wat is de werkzaamheden van Tjata eigenlijk echt? En ik ga meteen die foto van Tjata, wanneer je blijft maar uitleggen, en dan laat ik die foto zien, dan komt de andere vraag. Ja. Tjata is een belangenvereniging, dus iedere bedrijf kan zich aansluiten bij de Tjata, die belangen heeft in de hotelindustrie. Dus dat hoeven niet alleen hotels te zijn, maar dat kunnen restaurants zijn, autohuurbedrijven, wijnleveranciers, dat kunnen luchtvaartmaatschappijen zijn, dat kunnen excursiebedrijven zijn, duikscholen. Iedereen die direct of indirect belang heeft bij de reisindustrie, bij het toerisme, kan zich aansluiten bij de Tjata. Het is gewoon een belangenvereniging. Iedereen betaalt een lidmaatschap. Al die mensen die lid zijn, die kiezen eens in de 2 jaar worden de bestuursleden gekozen. Dus uit die mensen, ieder lid kan zich beschikbaar stellen als bestuurslid. En elke 2 jaar worden er 11 mensen gekozen die het bestuur vormen. En bij de foto die je nu laat zien, dat is het net nieuw gekozen bestuur van de Tjata. Ja, en dan wil ik dan direct vragen van, wat is het doel van de Tjata? Wat doet Tjata eigenlijk echt? Tjata's doel is het behartigen van de belangen van de toeristenindustrie. Dus waar wij eigenlijk dagelijks mee bezig zijn, is proberen meer vluchten naar Curaçao te krijgen. Hogere tarieven te krijgen voor onze hotelkamers. En zorgen dat opleidingen beter aansluiten op de vraag van mensen in toerisme. Dat zijn de dingen waar wij dagelijks mee bezig zijn. En daarnaast hebben we natuurlijk veel contact met de overheid en het CTDB om te overleggen hoe de Tjata, dus de toeristenindustrie, meer kan bijdragen aan de economie van Curaçao. Ja, nu is dit de nieuwe board van Tjata. Er was kritiek van dat de board bestaat uit voornamelijk alleen maar buitenlanders, Nederlanders en zo. Maar ja, ik zie wel een paar mensen die van Curaçao zijn. Maar zou je dat kunnen uitleggen? Die board wordt gewoon gekozen. Hè. De toeristenindustrie is natuurlijk een hele internationale industrie. Maar als ik deze 11 mensen zie, dan zijn er 3 die in Nederland geboren zijn. En de rest is allemaal ofwel hier geboren, ofwel op Aruba geboren. Ja. En de heer Sprecher is, dacht ik, in Zwitserland geboren en woont grotendeels in Amerika. En even kijken, dat is het zo'n beetje. En van die 3 die in Nederland zijn geboren, daar ben ik er 1 van. En ik ben hier 35 jaar werkzaam. Dus ja, als mensen mij nog steeds als Nederlander willen zien. Voor mij doet het nooit zoveel ter zake van waar je wiegje heeft gestaan of wat je kleur van je huid is. Het gaat mij erom wat je bijdraagt voor Curaçao. En daarbij is voor mij altijd essentieel van wat kan ik doen voor mijn land en niet wat kan mijn land voor mij doen. Dus de board is echt een board van mensen die niet daarin zitten voor hun eigen belangen. Het kost relatief veel tijd, maar echt voor de belangen van het toerisme en daarmee voor de belangen van de economie en de welvaart van Curaçao. Dus voor eigen belangen is daar geen plaats in de board. Ja, klopt. Want je hoort vaak praten mensen dingen, maar volgens mij hebben ze de juiste informatie niet. En dan gaan... Ja, het is altijd makkelijk om commentaar te hebben, Nathalie. En het is ook niet altijd makkelijk. Ik zal ook niet zeggen dat iedereen altijd alles goed doet. En wij als board van Tjata ook niet. Ik zelf zeker niet alles. Ik moet elke dag 10 beslissingen nemen en daarvan zijn er hopelijk 6 goed.
2 zijn twijfelachtig en 2 zullen zonder meer fout zijn. Maar ik doe mijn best en meer kan ik ook niet doen. Dus, en ik kan u verzekeren dat de board van het Tjata ook echt hun best doet om het toerisme vooruit te helpen op Curaçao. En daar hebben we allemaal baat mee. Uiteindelijk hebben we, als de economie goed gaat, dan is er meer werk, kunnen er hogere salarissen betaald worden, komt er meer belasting binnen bij de overheid. En wat ik wel meer zeg, kijk, zonder economie heb je geen banen, heb je geen inkomen voor mensen, heb je geen inkomsten voor de overheid. Dus je hebt geen zorg, je hebt geen onderwijs en je hebt geen veiligheid. Dus weet je, de economie is toch de kurk waar we het met z'n allen van moeten hebben. En toerisme is daar bij far de belangrijkste in op dit moment. Ja, klopt. Nou heb je net ook benoemd dat een van de taken van Tjata is om vluchten naar Curaçao zien te krijgen. Ik heb net begrepen dat Air Polen en Air Belgium in de rij staan en misschien wellicht komen ze ook. Hoe staat dat? Weet jij iets ervan? Ja, het is gelukkig gelukt om Air Belgium te laten vliegen. Die gaan 1 juli beginnen. Ik ben zo blij. Ja, dat is heel fijn. Dat is echt heel positief. Waar ik natuurlijk wel bij aan moet tekenen dat we in een hele moeilijke tijd zitten als toeristenindustrie met de corona. Dus het is fantastisch dat ze willen gaan vliegen. Want dat moeten we echt heel blij mee zijn als Curaçao. Maar we moeten nu met z'n allen ervoor zorgen dat ze ook blijven vliegen. Dat het voor hun interessant is. Want je kan je ook voorstellen, Nathalie, dat als die vliegtuigen 2 maanden leeg vliegen, dan stoppen ze er ook direct mee. Dus we zullen ook met z'n allen moeten zorgen dat die vliegtuigen vol zitten. Dus we zullen veel aan marketing moeten doen. Dus we hebben de hulp van het CTRB, de overheid nodig en de hotels. Om te zorgen dat die vliegtuigen inderdaad vol zijn. En wij met z'n allen hier op Curaçao moeten de Belgen die dan gaan komen hopelijk met een warm gevoel ontvangen. En zorgen dat ze hier een hele prettige vakantie hebben. En dat zal moeilijk zijn in deze tijd, ja. Ja, extra uitdaging. Polen zijn we mee bezig. Waarom Polen, als ik vraag maar? Ja, er zijn wat contacten van specifieke mensen vanuit onder andere stakeholders in de toeristenindustrie die contact hebben met Polen, met name mensen rond Corendon, die daar goede contacten hebben. En daar proberen we dan gebruik van te maken. Kijk, vaak is het toch zo, onbekend maakt onbemind. En er zullen weinig Polen zijn die Curaçao kennen en al helemaal niet weten waar het ligt. Ja. Even beginnen. En als je dan iemand hebt die daar goede contacten heeft, dan maakt het dat vaak makkelijker. En nogmaals, het is nog niet voor elkaar. Hans, ik weet niet wat er aan de hand is, maar je stem is zachter geworden. Oh, oké. Ja. Ik zal wat harder praten. Ja, dank je. Oké. Het is nog niet helemaal rond. Maar ik hoop dat het rondkomt. En dat zou een mooie aanvulling zijn. Maar nogmaals, Nathalie, dus we zijn met meer dingen bezig als Tjata, samen met CTRB en met MEO. En met het ministerie van Verkeer en Waterstaat. Maar dat heeft tijd nodig. En zeker het laatste jaar met corona, is er bijna geen enkele vliegmaatschappij die natuurlijk opstart. Want er valt weinig te vliegen, helaas. Ja. Is er een plan of zo om, weet je, na corona, hoe dit eigenlijk allemaal op te gaan pakken? Dus die toeristische wereld? Ja, dat is er zeker. Waar nu volop op ingezet wordt, is eigenlijk zorgen dat we een veilig eiland worden. Hè? Veilig voor onszelf, maar ook veilig voor de toeristen. En dat is één manier om dat te doen, dat is vaccineren. Dat gaat gelukkig heel erg goed op Curaçao. Iets wat heel belangrijk is. We hebben op dit moment zitten we al richting de 50% van de mensen die gevaccineerd zijn. En dat is heel fijn. Dat betekent dus dat onze ziekenhuizen... de belasting van onze ziekenhuizen loopt hard terug op dit moment. Op de top waren 105 mensen en ik geloof dat er gisteren nog maar 71 mensen lagen in het ziekenhuis. Nou, dat zijn goede berichten en dat ziet ernaar uit dat dat verder zakt. Het aantal nieuwe gevallen zakt ook hard. En dat is de uitweg voor ons. Ik bedoel, het is natuurlijk heel verschrikkelijk voor het eiland en voor onze eigen veiligheid, voor de veiligheid van onze naasten en geliefden. Ook om het ziekenhuis te ontlasten, maar ook om de economie weer op te starten, is vaccineren essentieel. En we zullen moeten zorgen dat we een soort herd immunity krijgen, wat men allemaal roept, maar wat er eigenlijk op neerkomt is, hoe meer mensen gevaccineerd zijn, hoe veiliger we zijn. En dat gaat pas de economie opstarten, want dan gaan de mensen pas weer vliegen. Een aantal eilanden gaat daar nog beter als Curaçao. Aruba loopt nog iets voor op ons. Malta loopt voor. Griekenland is hard bezig. Dus we zullen echt ons best moeten doen. Want als we dat niet snel voor elkaar krijgen, mensen over de hele wereld die willen graag vakantie gaan houden, want die hebben natuurlijk al een jaar thuis gezeten, dus die gaan boeken voor van de zomer. En als wij dan niet veilig zijn,
dan boeken ze een andere locatie en dan lopen we ook de zomer mis. En als we dat ook zouden mislopen, dan wordt het wel een slachting. Er zullen er veel faillissementen gaan vallen in Curaçao. Dus veel hotels omvallen, veel restaurants die nu ook al omvallen, maar ook heel veel autoverhuurbedrijven, tourbedrijven, duikscholen. Dat zal echt een slachting worden. Dus dan zal de werkgelegenheid alleen nog verder achteruit lopen en de werkloosheid nog verder oplopen. Dus dat zou echt een drama zijn. Dus ja, ik denk dat het van belang is, nogmaals, voor onszelf, van onze naasten, maar ook voor de economie, om ons te laten inenten en zo een veilige bestemming te worden voor onszelf, maar ook voor de mensen die naar Curaçao toekomen. Ja. En dat is de basis van het plan. En vanuit hebben we constant overleg, zoals ik net al aangaf. Vanmiddag is er weer overleg, om 4 uur heb ik weer overleg met Izzy en Meo, om te kijken wat we dan kunnen versoepelen. Dat willen we natuurlijk altijd alleen doen als het veilig kan, met veiligheid voor onze eigen mensen, onze eigen werknemers voorop. Maar ja, we willen ook graag natuurlijk die werkgelegenheid behouden. Dat is essentieel. Nu is het zo, ik wilde eigenlijk vragen, hoe hebben jullie het gedaan tot nu toe? Met betrekking tot de nauwregeling. Hebben jullie dit gekregen, ontvangen? Zijn jullie aanmerking gekomen? Hoe hebben de hotels eigenlijk zichzelf kunnen redden tijdens deze crisis? Nou, we zijn natuurlijk een stukje bijgestaan door de overheid met de nauwregeling. Dus daar zijn we erg blij mee. Daar is bijgekomen de TVL, dus de even kijken, dat is tegemoetkoming vaste lasten. Dat helpt ons zeker. Waar ik wel bij moet zeggen is dat die regelingen in Curaçao natuurlijk een stuk minder zijn dan in Nederland bijvoorbeeld. Wij kennen, als je bijvoorbeeld praat over TVL, 50.000 gulden maximaal per maand. Terwijl een hotel ongeveer een vaste lasten heeft. Een beetje een middengroot hotel van 500.000 gulden per maand. Dus dat is 10%. De nauwregeling is bij ons 60% van het bruto loon. En er zit niet het werkgeversdeel bij. Dus dat komt ongeveer neer op 40-45% van de totale loonkosten. Dus dat is wel weinig. Maar goed, het helpt. Dus we zijn er erg dankbaar voor. En we zijn er dankbaar voor aan onze eigen regering van Curaçao. Maar we zijn natuurlijk ook heel dankbaar aan Nederland, want die financiert het. Dus ook daar zijn we natuurlijk wel erg erkentelijk voor dat Nederland dat heeft willen doen. Want als dat niet was gebeurd, dan kan ik je zeggen dat alle hotels die er nu zijn failliet waren geweest, Nathalie. En die hadden allemaal iedereen moeten ontslaan. Want zonder die regeling kunnen we gewoon niet op dit moment. Zo eenvoudig is het. En dat zou eigenlijk heel jammer zijn, want ik ben bij de Papagayo Hotel geweest 2 keer toe dit jaar, mocht ik het hebben gedaan. Heel erg blij daarmee, heel erg tevreden. Ik heb alleen maar, niet om te slijmen of zo, ik heb alleen maar mensen van Curaçao gezien daar werken. Dus het zou een hele grote klap zijn als juist onze mensen eigenlijk weer geen baan meer hebben. Ik wil wel iets laten zien aan onze mensen. De impressie die ik heb eigenlijk gemaakt toen ik daar was bij Papagayo Beach Hotel.
Oké. Hi Nathalie, ik hoor jou even niet. Dus sorry voor de verbinding met de internet. Maar dat was eigenlijk de ben ik er weer. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pensé en Aqualectra, ta honra de por sirvi y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki para cumplir carga siempre con nos. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud, ofreciendo una compensación. Amita corso, mi tabanda ribe mi tabanda pau. Amita corso, coração chiquilo meio de mundo. Se a botar corso, nota importância bota ela flow. A botar corso, botar me em lugar especial. O perseguir registrar y aplicar tranquil via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800-0135. Muntu nos te contribui na mio corso. Ja. Hallo. Hoor je mij, Nathalie? Nou Hans, ik zie dat Nathalie een of ander probleem heeft met haar internet. Dus dan neem ik hem kort even over. Oké. Ik moet wel even buiten staan, want ik ben aan het werk. Ja. Dus mij goed? Dank je. Dank je. Hoor je mij Hans? Ik hoor je goed, ja. Ik hoor je goed. Javier. Hoor je mij ook? Hoor je mij ook, Javier? Hans, hoor je mij? Ja, ik hoor je. Hoor je mij ook? Hoor je mij ook? Ja, Oké. Ik hoor je goed. Ja, Nathalie die kan heel even uitstappen en dan weer erin. Dan, als zij terug is, dan... Ja. Okay. Je freeze nu wel, Javier. Ja, je bent er weer. Ja, ik denk dat jullie bezig waren met een stukje nauwregeling, klopt dat? Ja, ze had net wat beelden laten zien van Curaçao, van Papagayo, waar ze was. Dus dat was eigenlijk mooie beelden. Voor mij wel triest om te zien, want het waren natuurlijk erg weinig mensen die je zag. Dus ja, weet je, dat gaat dan toch aan je hart als je een bedrijf van niks op hebt gebouwd. En door zoiets zie je dan dat je helaas geen gasten mag ontvangen. Maar goed, of nagenoeg. Maar wat zijn de toekomstige plannen? Of heeft Chata zelf enig idee om voor de herstart? Ja, we zijn, we hebben, wat ik net vertelde aan Nathalie, we zijn in constant overleg met MEO en het crisisteam om te kijken hoe we kunnen opstarten. Als het verantwoordelijk kan, wat weer open kan, wat we kunnen doen, wat we niet kunnen doen. In ieder geval ervan uitgaande dat het allemaal veilig kan voor onze eigen bevolking en voor onze werknemers. En dan proberen op te starten om zo snel mogelijk weer toeristen hierheen te krijgen. 15 mei gaat Nederland waarschijnlijk herbeoordelen of ze een aantal landen op geel zetten. We staan nu op code oranje, net als alle landen.
En dat zou een enorme impuls zijn als we voor elkaar krijgen dat Curaçao ook weer op code geel gaat. Dan kan het toerisme weer opstarten. Dus dat zou fijn zijn. En dan zal de verloren werkgelegenheid ook weer terug kunnen komen. Dus dat zou super zijn. Ja, maar als 15 mei niet alles weer open kan en als het niet weer snel oppikt, kunnen jullie dat nog langer houden? Hoe zit dat? Ik denk dat dat heel moeilijk wordt. Ik weet nu er zijn al een hele aantal restaurants omgevallen. Ik weet dat nog een hele aantal restaurants er slecht voor staan. Duikscholen zijn al gesloten, zijn al weg. Een aantal bedrijven die excursies altijd deden, zijn gestopt. Maar ook hotels. En ik denk ook dat als we het deze zomer niet voor elkaar krijgen, het hoogseizoen, dat er best een aantal hotels failliet gaan. En wanneer die dan weer open gaan, ja, dat is de vraag. Dus als we het niet voor elkaar krijgen, zal de werkloosheid nog veel verder toenemen, vrees ik. Ja. Maar we gaan ervoor. We doen er alles aan, samen met MEO en ook Dr. Izzy, om te zorgen dat het wel veilig kan. En dat het wel open kan. En ja, dat de werkgelegenheid en de economie verdere schade bespaard blijft. Want ja, dat is wel essentieel. Ja. Zijn er dingen die jij zegt van oké, ik zou dit liever willen nu, dat de overheid deze richting gaat of zo, weet je? In het plan, je zegt van oké, als de overheid dit nu inzet, zou dat beter kunnen helpen? Ja, ik ben natuurlijk geen epidemioloog, dus ik kan niet zeggen dat we al kunnen versoepelen. Misschien moeten we nog een weekje wachten, misschien moeten we nog een dag of 10 wachten. Maar ik denk wel dat we aan moeten kondigen wanneer we gaan versoepelen. Ik denk dat is belangrijk voor onze eigen bevolking, omdat we het natuurlijk ook uit moeten houden, hè, want het valt voor ons ook niet mee. Maar ook voor de toerisme, dat men kan plannen. Dus ik zou ervoor pleiten dat het crisisteam aangeeft, per die en die datum gaat Curaçao weer open, gaan de maatregelen versoepeld worden. Dus daar zou ik voor pleiten, dus een datum. En ik zou ervoor pleiten om er is sinds kort ingevoerd een extra test na 3 dagen. Dat is zo'n antigentest voor mensen die inreizen, dus ook Curaçaoenaren. En die stuit wel op erg veel weerstand, merk ik en hoor ik. En mensen spreken mij er ook op aan dat ze het niet reëel vinden dat mensen eerst een PCR-test moeten doen en dan nog eens zo'n test na 3 dagen. Ik denk ook dat het iets te veel van het goede is, zeker voor mensen die ingeënt zijn. Dus ik denk ook dat wij daar goed over na moeten denken of die tweede test moet blijven. En ik denk dat we gewoon moeten gaan kijken, net als alle andere eilanden, of we wat kunnen doen met zo'n coronapaspoort. Dus mensen die ingeënt zijn, dat we die veel soepeler, en onze eigen bevolking, maar ook mensen die binnenkomen, veel soepeler kunnen binnenlaten. En dat zou ook in mijn ogen voor onze eigen bevolking kunnen gelden. Dat mensen die inderdaad ingeënt zijn, dat die vrij restaurants en zo kunnen bezoeken, zodat de economie weer een beetje kan oppakken. Ik denk dat dat essentieel is. Ja. Nou, dan heb ik mijn laatste vraag, want Nathalie is gelukkig terug, dan kan ik verder gaan met mijn werk. Als hotel-eigenaars en misschien als Chata, zeggen jullie tegen het personeel dat ze moeten gaan inenten, of zeg je van oké, het is een eigen keuze? Nee, voor mij blijft het een eigen keuze, Javier. Alleen wat ik daarbij wel zeg, denk ook aan je collega's. Hè. Vaak werk je met je collega's in een bepaalde ruimte. Je zit in een kantine met collega's. Denk ook aan de gasten die je bedient. Maar denk ook aan je naaste familie. Weet je wel? Aan je vader en je moeder, aan je kinderen. Dus ook al sta je er zelf misschien niet helemaal positief tegenover, denk wel aan de mensen om je heen. Ik heb het van dichtbij gezien wat het kan betekenen als je corona krijgt. Het is echt heel verschrikkelijk. Dus dat inenten is echt heel belangrijk. Voor jezelf, voor je naasten, voor je geliefden, maar ook voor je collega's. En ook voor de mensen waar je mee omgaat. Want je wilt toch ook andere mensen niet aansteken. En misschien denk je dat je zelf erg sterk bent, dus dat je het wel kan handelen. Maar of je vader en moeder of je oma en opa het kunnen handelen, of andere oudere mensen die je tegenkomt, ik denk dat daar een bepaalde verantwoording ligt, waarvan ik zou willen zeggen, als je het niet doet, denk er heel goed over na. Want het kan heel veel leed brengen. Ja. Oké, dan ga ik eruit. Nettie, ben je er weer? Ja, ik ben er weer. Oké, dan ga ik eruit. Hans, succes verder met Nathalie. En mensen van iedereen die voor ons volgen, sorry voor dit probleem trouwens. Vanmiddag hadden wij al een beetje last van het internet, stabiele internet hier in Nederland. Dus misschien is het dat weer even gaande. Maar ik ga verder lekker werken. Doei. Dankjewel, Javier, voor je hulp. Dankjewel. Ja, dan ga ik de laatste.
Zo zie je, het is niet altijd in Curaçao dat dingen slecht gaan, ook gaat het wel eens in Nederland slecht. Het gaat hier goed, hè? Ja, zo kan je het ook zien. Maar ik ben op KPN en KPN die was bezig met een of andere werkzaamheden, dat weet ik. Dus ik weet niet wat de probleem landelijk zal zijn, maar vanaf vanmiddag was er wel een paar problemen, klopt. De laatste paar minuten wil ik eigenlijk, ik heb jullie net gehoord ook voor vaccinatie en zo. Nu is het zo dat bij Papagayo Beach Hotel is een ADC testcenter. Hoe is dat eigenlijk tot leven gekomen? Nou, ADC heeft gevraagd om locaties. En ik heb toen gelijk de hele Tjata overigens. We hebben toen samen met ADC en ook het crisisteam gekeken hoe we een goede spreiding zouden kunnen krijgen van testfaciliteiten. En daarbij kwam dat men ook een testfaciliteit bij Jan Tiel wilde. En ik heb toen onze vergaderzaal daarvoor beschikbaar gesteld en laten ombouwen naar een testcentrum om Curaçao gewoon te helpen daarin. En ook om de toeristen te kunnen faciliteren. Ja. Ja, heel makkelijk vind ik het, want ik heb zelf gebruik ervan gemaakt. En ik vind ook hoe jullie, als ik moet heel eerlijk zijn, ik weet niet of de andere hotels dat ook hebben gedaan. Op het moment dat de situatie is verergerd, heeft iedereen eigenlijk iedereen die in de hotel zit een oproep gekregen om langs de balie te komen om een herkenbare bandje te krijgen. Zodat iedereen die werkzaam zijn in een hotel, je kan herkennen dat je echt in een hotel verblijft. Ja. Hele goede zaak vond ik dat. Want zo kun je ook mensen die gewoon zomaar binnenkomen onderscheiden van de gasten echt van de hotels. Ja, die verplichting hadden we. Kijk, als hotel ben je natuurlijk ook verplicht om bij te dragen aan de gezondheid van Curaçao. Dus als die oproep komt, dan werken we daar aan mee. En daarom ben ik ook heel blij dat we kunnen samenwerken met de ADC. Want ik denk ook dat de ADC een hele goede job doet. En het is allemaal niet makkelijk. Voor niemand is het makkelijk. Voor de mensen is het niet makkelijk. Voor de bedrijven is het niet makkelijk. Maar met elkaar kunnen we eruit komen, denk ik. Als we elkaar allemaal een beetje positief benaderen en helpen, dan komen we er doorheen. Nou, we zijn aan de laatste minuten, want ik weet dat jij ook een andere vergadering na dit interview hebt. Wat zou je eigenlijk kunnen aan ons vertellen of aan het publiek eigenlijk zeggen omtrent de toeristische sector? Moet het echt een serieuze economische pilaar van de economie van Curaçao gaan worden? En hoe gaan we of kunnen we dat gaan bereiken? Ik denk dat het al is. Hè? Als je ziet hoeveel mensen er werken in de toeristische sector. Dat zijn er op dit moment direct ongeveer 16.500 die erin werken. En indirect, en dan praat ik over indirect. Dus dat zijn in winkeltjes, in een wasserij, noem maar op. In allerlei toeleveranciersbedrijven is het nog een keer zo'n aantal. Dus totaal 32.000 mensen die afhankelijk zijn, direct of indirect, van de toeristenindustrie. Ik denk dat dat nog verder gaat groeien. Ik denk dat we wel als Curaçao ook moeten kijken naar alternatieven. Hè. Dus er zijn een aantal andere plannen. Ik denk dat dat alleen maar goed is. Maar ik moet wel zeggen dat Curaçao zich bij uitstek leent voor toerisme. We zijn een eiland natuurlijk. Dus produceren is moeilijk. We hebben weinig natuurlijke hulpbronnen. We hebben geen goud in de grond zitten. We hebben geen olie in de grond zitten. Landbouw is ook maar beperkt mogelijk door ons klimaat. Dus ja, we moeten reëel zijn. En toerisme is daarvan een van de makkelijke dingen die we op kunnen pakken. Want dat hebben we dan wel. We hebben een fantastisch mooi eiland met een fantastisch mooi klimaat. Mensen die 3, soms 4, 5 talen spreken. Dus wat dat er gaat, een mooie cultuur hebben we, mooie architectuur. Dus wat dat er gaat, hebben we echt wat te bieden. We moeten wel zorgen dat het een hoogwaardig toerisme blijft, dus geen massatoerisme, zodat we een relatieve kleine footprint hebben en veel opbrengsten voor onze lokale bevolking. Dan denk ik dat toerisme nog verder uit kan groeien tot een nog belangrijkere economische pilaar voor Curaçao. En daarmee het welzijn en de welvaart van Curaçao verder kunnen uitbouwen met toerisme. Daar ben ik zeker van overtuigd, ja. Vind je dat de regeringen dit serieus nemen? Ik denk dat het lang heeft geduurd, maar ik denk dat de afgelopen jaren ook bij de regeringen duidelijk is geworden dat toerisme toch de belangrijkste sector is en ook de makkelijkste sector voor Curaçao om op te pakken.
Kijk, laten we eerlijk zijn, de raffinaderij heeft 100 jaar heel veel bijgedragen aan onze economie. Maar we weten allemaal dat in 2030 mogen er geen benzineauto's meer geproduceerd worden in Europa en ook niet in Amerika. Het is een aflopende zaak. We hebben een hele oude raffinaderij hier staan, waar heel veel in geïnvesteerd moet worden. Shell heeft wereldwijd 15 raffinaderijen die in veel betere staat zijn, waarvan ze er 8 gaan sluiten. Exxon heeft ook zoiets, een aantal die ze gaan sluiten. Dus op de lange termijn is de raffinaderij geen oplossing. Dus we zullen andere zaken moeten vinden. De financial offshore hebben het altijd heel goed in gedaan. Dat staat ook internationaal onder druk. Ik denk wel dat met wat wijzigingen daar nog heel veel te halen is, economisch gezien, voor Curaçao. Dan denk ik ook dat in de hele het offshore gambling, als we dat goed regelen met elkaar, dat er best veel te doen is. Dus ik denk dat we best heel veel mogelijkheden hebben als Curaçao. Er is hier veel kennis, er is hier veel kunde, we liggen heel centraal. We hebben een wetgeving die valt onder de Nederlandse wetgeving, die dus veel zekerheid biedt naar ondernemers, maar ook zekerheid biedt voor investeerders. Als je je geld investeert, dan weet je toch dat je een soort rechtszekerheid hebt. We hebben hier een cultuur waar geen botsingen zijn, geen aanslagen, geen onrusten tussen de diverse bevolkingsgroepen. Dat is gewoon heel erg belangrijk. Dus ik denk dat wij een hele goede uitgangspositie hebben. Maar toerisme is bij far de belangrijkste en makkelijkste om echt op te pakken en uit te bouwen, zeker op de korte termijn. En we zullen op korte termijn een aantal banen moeten creëren om iedereen aan het werk te krijgen. En dat is het makkelijkste in toerisme. Daar ben ik van overtuigd. Nu is het zo, denk ik, dat er ook investeerders nodig zullen zijn om het verder uit te bouwen. Maar wat denk jij, want ik zeg gewoon eerlijk, ik ben een beetje huiverig met die systeem van belasting, 10 jaar vrij en daarna 10 jaar doeken ze hun hotels of verkopen ze het en dan gaan ze weg. Vind je dat dit systeem wel moet blijven? Nou ja, kijk, ik ben van huis uit registeraccountant natuurlijk. Ik denk dat je altijd voorzichtig moet zijn met belastingen. Iedereen moet belasting betalen, vind ik. Mm-hmm. Ik ben weliswaar ondernemer, maar ik ben niet een standaard ondernemer. Ik vind ook dat minimumslagen volgens mij omhoog moeten. Ik vind ook dat de arbeidswet moet flexibiliseren. Ik vind ook dat de arbeidswet voor ambtenaren en gewone mensen hetzelfde moet zijn. Maar ik vind ook dat het minimumloon omhoog moet. Ik vind dat je moet oppassen met belastingfaciliteiten. Ik denk dat je wel ondernemersbelastingen of investeerdersbelastingfaciliteiten moet geven. Het verhaal dat mensen voor 10 jaar een hotel bouwen en dan weggaan, is niet helemaal reëel. Want Nathalie, een hotel bouw je niet voor 10 jaar. Een hotel bouw je voor 40 jaar minimaal. Want ik bedoel, de investering kan je nooit in 10 jaar terug verdienen. En we weten allemaal dat bij een hotel maak je de eerste 3 jaar verlies. 4e jaar draai je hopelijk kiet. En 5e jaar begin je een winstje te draaien. Dus pas na 10 jaar ga je echt winst draaien. Dus als je een hotel na 10 jaar wegdoet, dan doe je iets niet helemaal goed. Daar weet ik alles van. Ik ben 21 jaar geleden begonnen. De eerste 10 jaar is niet makkelijk als hotelier. Maar hoe zit het dan met die tax-free? Dat ze zeggen 10 jaar geen belasting betalen en daarna, ja. Hoe zit het dan? Je kan elke investeerder, dat staat los van de hotels, maar elke investeerder op Curaçao die een bepaald bedrag investeert, kan een tax holiday krijgen. Maar die tax holiday, die is niet voor alle belastingen. Dus dat geldt niet voor loonbelasting, maar dat geldt geldt niet voor logeergastenbelasting, geldt niet voor OB. Dat zijn de grootste inkomstenbronnen voor de overheid. Dus als je een hotel bouwt, dan komt er al heel veel belasting voor de overheid binnen. Punt 1, genereer je werkgelegenheid. Je gaat loonbelasting betalen, je gaat sociale premies betalen, je gaat logeergastenbelasting of OB betalen. Wat je niet hoeft te betalen is winstbelasting en bij de initiële investering invoersrechten. Dat zijn de vrijstellingen die je hebt. Maar je kan je verzekeren, en dan de eerste 10 jaar nogmaals, de eerste 3 jaar maak je dikke verliezen, dan draai je 0, dan ga je winst draaien. Maar dat mag je ook, als je geen tax holiday hebt, mag je dat compenseren. Dus de verliezen van voorgaande jaren mag je compenseren met winsten. Dus die winstvrijstelling stelt niet zo gek veel voor. Wat belangrijk is de invoerrechtenvrijstelling. En dat geldt voor alle investeerders. En dat is denk ik ook een hele goede, want onze invoerrechten zijn natuurlijk heel erg hoog. Terwijl het al erg hoog is. Want alles wat je hier moet krijgen, is al veel duurder als je een hotel bouwt in Miami of in Amsterdam. Want je moet het transporteren hierheen, wat heel duur is.
dan moet je moet het op voorraad plannen, noem maar op. Dus het duurt langer. Het is al veel duurder door de transportkosten. En dan komen daar nog eens de invoerrechten van 27%, of soms zelfs meer, 36% overheen. En de OB. Dus dat je daar vrijstelling van krijgt, vind ik wel terecht. Want anders komt er niemand meer investeren hier. Want dan is het gewoon niet te doen. Dan is je hotel, als je het hier bouwt, 40% duurder dan dat je het in Miami of Amsterdam bouwt. Nou, dan weet jij wel waar je het hotel gaat bouwen, toch? Ja. Nou, iemand hier die vraagt van, kan je Hans vragen of hij is begonnen met het betalen van de logeerbelasting? Want de eiland is in crisis en alle beetjes helpen. Begonnen, wij betalen altijd logeergastenbelasting. Okay, dus we hebben ook altijd doorbetaald. Er is, als die meneer of mevrouw refereert naar iets uit het verleden, wij hebben in 2010 is met terugwerkende kracht logeergastenbelasting opgelegd aan een aantal hotels, onder andere ook Papagayo. Daar is toen heel veel over te doen geweest, want die was nooit in rekening gebracht en die werd ineens voor 10 jaar terug in rekening gebracht. Dus moet je voorstellen, je betaalt nooit belasting en ineens moet je over 10 jaar geleden belasting betalen. In de Europese markt kan je het ook niet aan toeristen doorberekenen. Maar goed, daar is toen veel over te doen geweest. Inmiddels hebben nagenoeg alle hotels het betaald, zover ik weet. Wij hebben toen als Papagayo ook als eerste een overeenkomst met de overheid gesloten over die logeergastenbelasting en hebben een deel in 1 keer betaald en een deel in termijnen betaald. Maar dat is 10 jaar geleden en die betalingen zijn al lang afgerond. Dus. Oké. Een vraag. Wanneer of wat kunnen we, rond welke tijd kunnen we verwachten dat Papagayo Jol op Bandabao gaat openen? Wat? Op Bandabao gaat openen? De Papagayo Jol. Ik heb geen plannen daarvoor. Ik denk dat Bandabao hele mooie kansen biedt. Maar of wij daar iets gaan openen, dat betwijfel ik. Ja. Oké. En ik heb hier een vraag ook van Henry Isee, en dat is de laatste dan. Wanneer gaan wij met de monopolie van KLM doorbreken voor de lokale bevolking en de Antillianen? We achten in Nederland, het is gewoon niet meer te betalen. Maar volgens mij komt er toch uit Belgium een alternatief. Ja, kijk, dat is iets waar wij ook al eens onze vraagtekens bij hebben, wat de tarieven zijn. Maar goed, daar hebben wij ook geen invloed op. Wij zouden het is niet alleen KLM die vliegt, het is ook TUI die vliegt. Hè? Dat is dus een goede concurrent van KLM, want daar kan je ook tickets only boeken. Daar komt nu Air Belgium bij, dus dat zal de prijzen zeker onder druk zetten. Helaas zijn er niet heel veel verdere luchtvaartmaatschappijen die vliegen vanuit Nederland. We hebben er ook niet veel in Nederland, dus ja. Hoe meer, hoe beter. Kijk, charter is alleen voor maar meer airlift. Alleen ja, je moet wel airmaatschappijen vinden, luchtvaartmaatschappijen, die willen vliegen op Curaçao. Air Berlin is, Air Berlin bestaat niet meer, maar Duitsland is geen... Zijn we nog steeds heel hard mee bezig, ja. Ja, oké. Frankrijk, Engeland, geen kandidaten? Spanje? Engeland zijn we ook bezig. We zijn ook bezig met TUI vanuit Engeland. Spanje zal ietsje moeilijker zijn, omdat Spanje zelf heel veel eilanden heeft waar ze een goede band mee hebben, dus waar ze veel op vliegen. Maar Engeland is zeker een optie. Maar goed, daar zijn we mee bezig. Wat ons betreft, als charter, hoe eerder, hoe beter. En hoe meer maatschappijen gaan vliegen, hoe beter. Dus ik ben het en de Arabische wereld. Er was eens gesproken over Air Qatar. Ja, ik heb nooit begrepen dat dat heel concreet was. Het zou mooi zijn. Zij hebben natuurlijk heel veel geld, dus zij kunnen lijnen opzetten. Of er veel mensen uit Qatar en Dubai hierheen gaan, dat betwijfel ik ten zeerste. Maar het zou wel een tussenstop kunnen zijn. Dus mensen die van elders komen, die via zo'n Dubai naar Curaçao vliegen. Het zou ook fantastisch zijn. Waar we ook al lang mee bezig zijn, is de Scandinavische eilanden. Ja, eigenlijk wil ik jou wel een tip geven. Ik was in de hotel natuurlijk en ik zag 2 echtparen, moslimmensen. Die mensen die voelen zich letterlijk op hun gemak daar. Die vrouwen die konden zichzelf zijn in hun badpak, die eigenlijk anders is dan wat wij eigenlijk gebruikelijk gebruiken. Dus ik zou zeggen om dat ook even goed daarover na te denken, vooral in de Nederlandse markt.
Deze mensen zijn hier en ze kunnen makkelijk bij ons terechtkomen. Ja, zeker. Nou, dat is het voordeel, vind ik altijd. Hè? Daar waar veel mensen altijd de nadelen van Curaçao en Curaçaoenaars weten te benoemen, vind ik dat een heel groot voordeel van Curaçao en Curaçaoenaars. Dat we eigenlijk hier iedereen verwelkomen. Of je moslim bent, joods bent, of wat voor geloof of wat voor kleur je ook bent. Je bent welkom, je kan jezelf zijn. En dat maakt het denk ik aangenaam. Maar dat vind ik ook altijd met bijvoorbeeld bekende mensen. Ook die worden hier altijd relatief met rust gelaten. Wij krijgen ik heb ook meegemaakt in de hotel, klopt. Wij krijgen altijd heel veel bekende Nederlanders. We krijgen heel veel voetballers, international. We krijgen heel veel DJ's, veel rappers. En die mensen kunnen zich hier gewoon heel rustig rond begeven, zonder dat ze echt lastiggevallen worden. En dat doen we als Curaçao denk ik heel goed. We laten mensen met rust, we respecteren mensen. En dan moeten we elkaar ook een beetje doen. Als we dat bij elkaar ook altijd zouden doen, dan zouden we veel verder komen. Het is eigenlijk meer naar elkaar dat we dat wel eens vergeten, als dat we dat naar bekende Nederlanders en dat soort mensen doen. Hè? Ja, helaas Hans moet ik eigenlijk tot hier blijven. Je hebt nog een andere afspraak na dit. Maar ik vond het heel erg gezellig en heel erg leuk, informatief. Dus ik zou zeggen van misschien over een paar maanden ga ik je weer uitnodigen om met jou te praten hoe de situatie van de corona na een paar dagen, na een paar maanden dat iedereen gevaccineerd is, hoe het gaat nu en al die dingen over een paar maanden terug bij ons in het programma. Dank je voor je uitnodiging. Ik ben graag weer gast. Ik vond het ook gezellig, Nathalie. Jij heel veel succes met je programma. En ik hoop inderdaad dat als ik over een paar maanden weer te gast ben bij jullie, dat we er dan met z'n allen, in de hele wereld, maar met name Curaçao, een stuk beter voor staan dan nu. Dank je wel. Oké. Ja, ik heb je gezegd dat ik jou iets wil vragen na het programma, maar ik ga gewoon contact met je nemen later. Goed? Goed, dankjewel. Oké, Nathalie. Tot ziens. Oké, dag. Ese estaba Hans Leer, propietario de Papagayo Group, allá na Yantil. A mí también es más importante, yo no se reconocí con gente nan ya cerca. Mas sombra, hopi biano se escucha, hopi en esta papia cos, não conheci, gente nan de política, esta papia cos de gente nan. Então nós não conhecemos, nós não sabemos em gente nan tá. Então, me te quero hopi importante se reconocí. Mi saco riba jaluna, mi abin tabini com gente nan ko boso nota verwacht. Ex-politico nan of politico nan, maneira awe tambe comerciante, hopi bia su nome da word mencionar, pero mi ta si bewust. Die kom mi si bewust, pa sombra mi kepa nos mira outro banda de medalha sinha die outro banda de medalha e será conhecido com ele nan pa e gente com nanta e trabalho nan com echt nan te efetuar e hasi na Curaçao. Então, pensei, senhor Sleer, estava cerca de nós. E verdade, aqui par de luna, portanto, não den de parte do líder, gewoon de entrevista com, nós lo invitei para vir back para e vai contar nós depois de inteiro processo de vaccinação com o turismo a começar back. Por isso, não tá leuk para me visa. Digo visa sim, mas quero de hotel, mas limpo mesmo. Quero de hotel, mais bonito mesmo, mas quero de hotel hopi bom verzorgd. Maar kira de hotel com gente na masha dushi mes kota traha inanan. E a mim portava também mes, mas uma tour e gente nan kota traha inanan me por manang bom dia. Me por bisa na papiamento se me mester de cos, me por bisa na papiamento kumi mester de solução para cos, ajudar-me com cos. Tour da papiamento. 2, 3 por de papia inglês, maar meestal is een aantal ingehuurd door een bedrijf buiten. Dus je zegt, também mira, dat doen een opportunidade, a companhia na de limpieza, die Curaçao para bem limpia kamer. Dus assim é sempre que da draai de nossa economia. Você tem viagem, não? Nós temos para quieto e wak escuta bom, para mesmo que nós seguir, costam com outro nanta papia, timbia emocional. Papagayo Beach Resort Group, esse ma papia kuni awe, imita hobi contento kuni por alaga será conhecido o quem tá Hans Leer. Danke para todo mundo kumi viaje mais, esse ma aqui tava senhor Leer e outro semana nos preparar para outro invitado. Danke para tua pergunta nan, danke para tua engenharia com a carga kumi.
Dank para mijn collega Javier que a tune in, hora que in internet diz que está sentindo vervelend, pero dank para aqui da toch, muito com o programa. Mas dank, passa feliz tarde aí na Corsol e passa feliz noite aqui na Holanda. Dank je, bye bye.